De Iependaai van SC Cambuur werd het druk bezocht. De Leeuwarden voetbalclub joeg groenlierings toch het stadion en meesten konden op een foto met de spelers. Bij de verschate kreemkes winnen de shirtjes en oor Cambuur woordste keer. Waar zijn de spelers? De spelers schieten kleren op de tribunes om handtekens uit te dealen en op een foto te gaan. En daar werd Greef gebruik van maken. Oké jongens, kennen jullie deze speler? Ja, dat is Wout Dijkstra. Oh nee, Wout Drost, hè? Wacht, hè? Lucas Bijker, wat een fansman. Ja, dat hoort er ook bij, hè? Mooi is dit, hè? Ja, dat is wel leuk. Dat is altijd even leuk om te doen, een dagje. Hey jongens, hebben we al een handtekening? Ja, Wat hebben we al hier al? we hebben Maarten Dijkstra, Wout Drost, Ja, Berne Berend Schoots, trouwens, Jurk. en Ook, Sjurks. En Macrini, de onvierder, hartstikke. ja, Oké, is hier Lucas Bijker, Jurk hier, hè? Julian Roda. Draai je zondag. Ga er maar staan. Jonken de spelers wie ik mascotte Camigo populair. Er werd de ouders even bijkomen op de tribune, komen de band, maar voor één ding, de handtekens.